sakule. Tam tam sakule. Goedemiddag volgers, goedemiddag, wie is er aan? Vaude? Volgens afspraak voor jullie nog dat wat eerder. Omdat, ja, is de migo feest. Een beetje feesten, allemaal raak. Maar ode,
Alle volgers van het buitenland, goedenavond, goedemiddag. Sanep zijn naar Kondre. Maar even dit netjes zetten. Mensen, volgers, we beginnen aan wansani, maar we nu sappen mo eindig eten. Daarom ik tak alla zonde voor jullie met kon live, met kon doen mijn sani, met look of change hoe denki, en me hoop, nanga denki, nanga takisa me do, tak mi kan chawap chin change. She me de stel is de mi guatap sei koi na kondre en mi espressi mi pot de film want mi anoma sei pot film ja so is je pot wan tu sani en mishi en mi lees wan tu reacties eigenlijk mishi wan aantal volgers mi piki desma. Mino kara neem van volger of fasma. Mino sap even nou een vals of nou een boom Facebook page fasma of Facebook. Als mij poti taki, laat me het even lezen hoor. Tak me bigi dulek een chansantoki en tak me dulek chansantoki en ang lek asis gaya din sa gwa tapse sa loudest ma. Mi wan tegas ma disi. Mi wan tegi asma disi. Mensen voorlopig even niet bellen hoor. Want misschien want mij bellen op mijn mobiel. A relatie voor mij, want moet je want je informatie. A relatie voor mij naar een binnenland. En of tide. Want de dames zoeten. U kan actie in. O langa mi sab desma. Mi pa. Kom la kwe. Mi pa be de wan salesman. Fu singer. Mi pa be ser nai machine. Mi pa be ser nai machine. En mi pa ser nai machine na her beneland pesmana be wan go. Dus kom je wat je info. U denk dat een relatie tak na suku mego suku steng drape. Volgens mij, mina want moro weinig. Sumasa gers mi. Van hun distantie afkomst sa gwa her Sranan. Ala ukuf Sranan. Dus maar zijn liever commentaar. Ei tak sani. Tak me go bigi suku fu bai. Des maf tapsi. U tapanga miera. Wa mi op pikunu. Mene jageser. Dis mo karene. Mene jageser. Bigi luku in je gelederen. Toch, de soort elites ma. Sa e feesten. Pe ome politiek ma ego. Sa ook toen er weer neuskap. Dat je. Tak me de een voorbeeldfiguur. Begin luku in je gelederen. No begin beschuldig me. Nanga de smadape. Want you no sap soort protocol des mahori. Kan je des my longo zomaar dape. Dus if je piki me. If sap se piki mane jageser. Is je me piki to top. Mine post me op my page.
Want mi loba a balans moest de. En een lin. Je hebt zoveel geschreven. Maar ik ga je één antwoord geven, mevrouw Lin, of meneer Lin, als soort smanayu. Want je schreef hier, en daarmee lees je, dat je nou van een bepaalde groep, mi anoan racist, mi nou een stranamang, Lin. Mi nou sape yo mopo, if you have India, of you have Afrika, of you have Indonesia, of China, maar je kan duidelijk zijn schrift dape, dat je nou een racist. Mi eet je dat, Lin. Want je gaat ook houden van feesten, daar komen niet vooruit, en daar komen niet, daar, en het is cultuur, en dit en dat, alleen maar bullshit. Een volk leiden, een leider uit jouw volk. Tegen dat je trouw leider, dan heb je een volk, niet like een president die zie. Want je ziet duidelijk dat we praten en komen baka. Toch? We praten en komen duidelijk. No man of ko take me next. Wala mala gwa score, wala mala popchi deki. Fushi. Van bepaalde praten en komt tussen uno. En we moeten voor waken. Dat kun ook een vet aan ons schrijf dadelijk. Dus de wes Christani, mina delito met tegen baka. Men lazy dat men luku. Dat men actie misref af, o ting wo bondru. O ting wo chara change kong. If leiders zouden know, zij kom, moest leiden wat volk, moest voet wat volk op. En je nog maar zet onderwijs. Dan een volksschuld. If leiders in a kondre, no maar zet a kondre. En dan mij lukken de familie. Dan mij lukken de mati. Dan mij lukken de hogescholen. Potsmata posities. Dat je want je actisma. Zij je moet zorgen in een binnenland. Of zijn zorgen in een foto. Of zijn zorgen op de pressie. Voor je een boel onderwijs. Dat je lin. Wat kan tegen me naar de smaffel. Dat daar komen er geen fabrieken daar. Is toch een beleid van de regering? En we gaan kiezen dus maar naar een pakket. Naar een 500 SAD. Naar een 1000 SAD. Dan een volk. Daarom heb je een volk tot bewust. Uno tek pakket moro. Uno tek chaka money moro. En uno stem bewust die sleesie. Na fout voor desma 45 jaar langer. Na de onafhankelijkheid dat uno man lei een volk ete 600.000, 500.000 libisma. Dat je wat contact over desma. Je wat contact over cultuur. Sa je sap voor cultuur. Sa je sap voor cultuur. Alasma be koja era. Alasma abe koja. Na asma sap chare koja dam enfasi. Dus mensen, terwijl pikimi, terwijl takangami, u sap sawe pikimi. Want mi op pik you altijd. Mi na was stranamang. If mi no be kisa gisrana, so an yuru me de wan trakondre. If mi no be wan chachenchi kong, nooit mi a natuur, boki ma geeft dat nako, im god leg uit. Ja?
if unu na wan change en u wan stem tap de sem sapakara nanga de sekre patu nanga de piring nanga de logo do go stem maar telek aan natuur e gi ma krakti mo takanga unu me ku change denki en if unu wani don't pick me go prani me survive if unu pa ABS kosta hey want vanaf juni me baar unu tak na 200-304% o bay da o gimti de leti da minan laumang te bedrijf bari en no debe arke a KKF e tantaki no wawana bribide wat wan lof ding voor de organisatie de mas do ere na regering dat do kon ge you poti volk op do kon op ge you sa ero ko sotranga kade uwa tanso dom tegi wisrana dom taki ja toch if na soan lip godoro da obtenta ka paket unom arkisma don go pai ABS ja toch don go pai arade mandisi da teki ay luku pewodoro Esa mo karwang antal nenjuno era. Sabi, if je look at lijst voor adviseurs van de president, en mokar ala, no me vind, maar 23 ne, mokar ala de nenjuno. Meku ai oppo, de wan zij verdient 3000 golu, de wan zij verdient 2500 golu, de wan zij verdient 4000 golu. Mokar de nenjuno. Urmila Ram Lagan Singh, adviseur-president, coördinator-adviseur. Dat is sana sana. Alles wat functie bij Shia zo. Sarwan Bajlala, Prashant Baldev, Bisesar Pranup. We onthouden no? Stanley Dijksteel, om een functie. Shifaro Gayadin, Rakib Kodabux, Paul Mehilal, Farid Pirkan, adviseur Harold Pultu, Mahinder Ratipal, Elvan Roosevelt, adviseur, president, Domeka Kondrewaka. Martin Schalakwijk, Dheeraj Sukai, Rameser Asha, Chivli Singh Humphrey, Ori Henry R, Professor Dr. Sanamasi, Algemene Professor Dr. Baya, Leeflang Merwin, Bisombar Pertap, Mahendra Prasad Sundar Saan si? Yung de manel lang ngayon. Sundar Prasad Sadilal o Sadlal Mahendra Prasad, Gurdeyal Pratap Singh, Draibar Hena, Ullars Glenn. Mensen, met kaarten in dit juno,
adviseurs, algemene adviseurs van de president. U vertel me wie Sranan. Kan je, die staat samen kiesig bij 23 adviseurs. Ano wang, ano to, minashi ex-president Venetiaan. Minashi, de boeman, ze kan leveren wat bijdrage. Minashi de masi. Toevallig minashi shomo harjo nanga, kan je watra lijst de baka, kan je man een hoogadviseur. Rusland, somo harjo, ala te soort niet dat mo kiesete. Dat utegi me. Utegi me de adviseurs disi. En sam sana mora mooi wang. Wat love de adviseurs. Isabi, de man jantap lanti tok. Wat doet de adviseurs disi? En trouwens, ons hebben we onderzoek. Dat hij mij gwa wa restaurant dape shimen no of shiyong no was nee dat Leonsberg ke wa Leonsberg dape de mij vergader dat hij mij bestel nyang da volle kay pina de mij ja pakket volle president Look at that chapra has for you, era. Look at that chapra has for you. De mij bestel je en de mij vermoorsen je dat bij mensen. Volgens wie is er een hang. De mij vermoorsen je. Maar de mij vergader. Gernale, moximeti. Alles aan de mij kan de mij ligt af van je dat bij. En niet één dag, niet 2 dagen, dagen doen ze dat. Wat Dennis Pang, wat je moest bij EBS, je moest bij SWM, je moest bij belasting, je moest bij alle soort sani. En de mij genieten. De mij feest, de mij chillen, de mij lulmi, de mij go chillen op tjinso. President ak unomia met die tano me wacht die president. Voor tijga volk baka. We mogen wel een beetje nu vlees eten. Want vlees is goedkoper geworden. Dat we lul me, te me gewoon ja heen met die. We lul me, te me gewoon ja ching dia met die. Dat we vermoors Jan Jana Shimen. Of aan de kara sandape. Om de eerlijk in te libereren. Dat volk uit Pina. Om een man bij baby merkie. Dat uno moest geniet. Dat chimpot die volk. No mag ja met die. President heeft een staatsbezoek. We Pina, kleine delegatie, look om er ook kost. De Guyana, 0. Niets is geworden. Meer op ik tijd doen. Wat quarantaine af UNO. Me lukuno. Dala ko tak na politiek medu. Temo tak bapala sa nga dokumenter. Yo gwa Holland. Sot asprak yam mi meka Holland. Warakere sa demotionair, yo ko tak nga rek. Sa yo tay na nga rakere. Niets is ben dat we horen vallen voor de gek. Met tegen altijd tak hoor zoom ambassadeur. Ambassadeurs hoef je niet meer te zetten. Als je weet dat we zo pinaar, het volk pinaar. Zot kosten je go make no. Alleen maar snoepreizen. Hoe sabi toch? We poden pakeren een pingo voor volk unuere. Ik denk dat goed lauw. Waar heel ding hoe denkt dat Usmano sap zou doen. Hele dag zijn jullie met jullie zelf bezig om vrienden en
familie en dit en dat. Allah zei wat pot een familie. Allah zei. Is zo duidelijk. En kom je tegen president. Mek de maar drie pis samo tegen jaso. De semang fiu say kolon to you. De chaprahas. Want mi tegen de man op NDP ko want to anta chaprahas. Dat de mij gebruik de man toch. De sem chaprahas dat die. Te de no fena you. Dat de Ronnie Brunswick. Aichurang aan het negro de go vergaderen na ma oso. Dat de mij go serio president. Ja toch? Want you no wani dat I sare set via Ronnie Brunswick. De sem chaprahas. Zij kira volk. Zij kona you. Te de no fe next. Luko pe de longo. Bam. Aichurang ne yuru ne ti de ma de na man. Hey, presko want ti do asa sa refa setting. Yo setting juno. Dat zit ik ba. Want president is zitten. President is gaan investeren. Om investeerders een mail. En taka uno. We houden voor de gek. Want te uno man nyang. De man voor uno man furu. Vooral voor buitenlandse zaken. Koning. En van een veninja. Amane taka investeerders. Mi up to hard informatie. Hard. Mi taka de man ba. Met de mapotagim ta papira. President, geen enkel investeerder gaat komen als u Albert Koning daar gaat laten, hoor. We zijn allemaal dieven bij elkaar. Dieven zijn we. Ut agelta ka hes siki voor een vorige regering na uw baka. En you know maar handling. You know maar handling toe. So beloof je maar beloof president. Telek ino yagi de chaprahas dat gwe. Ze is don vernietigd des mafuno. Want dat volk ei pina. Ereno. Zade mangira factuur. 500 SRD no. Is dat die benzineprijs gestort wordt teruggedraaid. Een van de zaken die is aangegeven dat er binnen 48 uur na ontvangst de zaak moet zijn teruggedraaid. We hebben bewust voor een korte periode gekozen, omdat we niet te lang gaan wachten dat de zaak wordt teruggedraaid en dat die effecten ervan steeds dieper worden te gaan schieten. Ja? Hoe langer je wacht, hoe moeilijker het wordt om terug te draaien. Anders gaat letterlijk wat Ben Estrada zegt, we de dingen vinden. De arbeiders en de burgers van dit land kunnen geen prijsverhogingen meer hebben. De overheid moet komen met een bezuinigingsplan waarbij ministers, mensen van de Nationale Assemblée niet ontzien moeten worden. De genomen maatregel die in het luchtledige is genomen, zal ook consequenties hebben voor de criminaliteit. Op het moment ook kan de justitie van men heeft er gewoon genoeg van. Je kan natuurlijk indicaties hebben en kijk hoe meer dit soort dingen gebeuren. Ja, ik hoop dat de regering zich daar bewust van is. Hoe meer dit soort dingen gebeuren, dat je de mensen zo verrast, hoe dichter we bij dat moment komen. Hoe dichter we bij dat moment, dus dat moet wel duidelijk zijn. Volgens wie Sranan. De saka disi. Donc a chamigwa pekera. De saka disi. Se va pas een biggie back. Voor een factuur. De go tek 500 SRD no. Want meneer Dijksteen sabuna nga Berestein. Hoe sabi toch? Hoe sabi toch waar 1, 2 play toch? Rafasuur. Dat steeds denkt dat de net niet te taki. Dat de pakira gaan met pingo nesjuno. Jullie saksels.
We ser a volk baka. Unu sabe tak ala samus begwa lok tu stabiel koers. Jullie saksels. Pay you biggie back then oh. Want we make me wrak. Don't chami gwa peke. Pay you biggie back. Nang u tak TV then oh. Dat wat tek 500 SRD. Baby tega volk ba. We ja volk 10 golu. Dat we voor 60 golu bakana volk. Dat Chisa moest gaan scoren naar de universiteit. Naar 500 SRD. Dat ook wat deal. En dan ser ook wat sera volk. Is op ondernemers egwekba. Is op ondernemers brokokba. U saak salono. We tankis afvallen. Aso we seru yeye. Omdat die bunanga dis, die bunanga dati. Afvallen moest bij government belasting, inkomstenbelasting, SZF, en daarna SZF. Akkoord qua 21, 10, 21, dan lullen jullie over een 500 SAD. Dat ook was het javallen. Dat ik was het die recommand. Rafaksuur. Mipshuna strati. Mo sako saksel juno. Walers misabito. Al lul sa we lul mi. We agesta ka volle brenny. Anjo 2021. Hoe denk je voor nou een boergie? Hoe denk je voor nou een assie? Of hoe je voor een dom massa? Nou, een biggie back, hoe ben op 2006, hoe ben tegenwoordig? Zijn er op vergader? PUD. Waar zijn jullie? Rafak Sakkers. Waar zijn jullie? Smano kan 4000 gol. Tas maar tanka volle tank. Na 9 barchik ba. Jullie saksels. Met 3 en 4 posities. Met nemen van chukugelden. Want de regering gaat jullie betalen. Jullie gaan grond nemen. Want jullie moeten jullie bek dicht houden. Om het volk voor de gek te houden. Ja toch? Guapeke Jimmy. U saksel uno. Wat een volk zo voor de gek. We zijn volk baka. En plus die lang aan regering. Dat regering zou doen aan diesel. Zou doen aan EBS. Zou doen aan SWM. Kon leggen volk uit. Uno man leggen volk uit. Want we niet aan 3. Ja toch? Want u kan UNESCO bel. Ik heb EBS gebouw nodig van Sarah Makar. Ik moet gaan chillen met mijn familie. Oh, ai. Je maar zet SWM give naar de Republiek, jongen. Ik moet gaan chillen met mijn familie. En de rest van het volk mag droppen. De rest van het volk mag pinaren. Wat ik krijg een Ford Ranger te rijden. Minister Owei. Wanneer krijgen allemaal een dienstplaat? En dan kan je niet in een pot die directeur. Want dat me wacht je. Want me kon jij op de ding. Waar zijn al die dienstplaten? Want buitenvrouw ne kies dienstplaat tapen wagi. Want niet mag wacht weten dat er een land in auto en een buitenvrouw en rijden auto. Minister Owei. Leg uit. Bureau eenheid. U leg me uit. Om mijn buitenvrouw voor een rijwagi. U leg me uit. Tak belly. Wanneer krijgen al die voertuigen vanaf directeur Aladesani? Die spanning. Na Lantisani. Minister Owei. En dan kan ik gelul verhaal. Dat die directeur mag niet en die mag niet. Gelul verhaal. Chocolade Mars. Jullie allemaal eten chocolade Mars.
Ik ga een paar voor jullie kopen en sturen. Wacht. Want directeuren mogen geen dienstplaat. Wel, hier nou. Pot je allemaal een dienstplaat. Want de man is roko de akondre. De man is loba akondre de brainy. Oh, ik kom aan de ding naar jou. Maar met dat over de dienstplaat. Pot je alle de buitenvrouw, alle de buitenman. Allemaal in poti. Koosje heeft je bal. Want om een DNA let buitenvrouw en rijdt dienst auto. Hé minister, kan je auto daar regelen? Misa voor toe DNA let op. De man buitenvrouw en rijdt dienstwagen plantie naar een kenteken. Als man er ook een laat schrijven. Daar kan lul over dienstplaat. Wat lullen jullie over, man? Migi chechi de alle de wagi dat kom. Skoutu na wagi. Douane na wagi. Kol lek walo rotso uit jagisma. Kom weer hier aan de man die zeggen. Nu gaan ze zoveel geld vermorsen, maar er is geen babymelk. De man gaat Holland, die want show. De man gaat takken koning, want show. Ja toch? Mensen lijken van mij beloven nu. Kom je een verhaal er. Ik zou je bij tegen dat ik mijn onderzoek wat toe stichtingen. Wel, je mag iets zeggen hoor. Ik kan tegen nu. Ik lees wat aantal zijn uit de stichtingen. Ik kan niet eten. Want de man ook bij onderzoek. Zou toe stichting en Mickey. En ano, potis maar. Nasma in een samenleving zijn met misbruik voor potisma. Dan mij tek money naar buitenland. En ik kon streven, want de onderzoek oefenen. En ano weinig money aan de organisatie die zij kiezen. Ano weinig. Een volk. Ik kies nog 5% tot 10% de mijn Joantusma pakketten. Dat de mij zijn foto gaat buitenland. Of vallen de mijn gisma sanja zo. Dus eigenlijk. En misschien alle de stichtingen zijn tekstani. Dat no one Sranan zij pina. Saneko uit. No be af pina. So de stekte wang. Zij tek money tapotisma. Zij tek money tak gehandicapsma. Zij tek money die zogenaamde moeders die het niet goed hebben. Waar hij tek money naar Holland. Dat en ik heb zorg over weeshuizen. En dan blijkt dat ik stichting die zie. Ne doen niks naar Sranan. En u schrijft wat Nederland ba. Dat u wansap sa stichting is pa monego. Want a money ne ka Sranan. Deze bepaalde stichting ik show ja. Ik ga jullie allemaal uitkleden. One voor one. Me horen op de hoogte dat de man mee roko. En ze doen het. Dan doe je money te de man vrij. Maar dit is nog een tussentijdse sasamotego. Dit is nog boomse heeft ze naar een stichting in een kondre jaso. En zijn meer Nederlandse stichtingen. Er is een stichting uit New York ook. Een Surinaamse stichting. En deze zijn alleen maar diepe stichtingen. Maar pot de ding. Maar pot de uittreksel naar de sani. Tek je eigenlijk al tek je ding. Maar me horen op de hoogte. Van Libisma de. Naar een organisatie. Naar een watosma in een stichting. Trouwens 3. Trouwens 4.
Ze etekta potisma money. Trouwens, als je kans voor mijn foto voor gehandicapten ching. Dat ik een actie huis aan huis in bedrijf in Holland. Nooit aan money net door, ja. Nooit. De ook kleden uit. De wamte zij pleit dat Ochara Tramagwa rechter. De kade strefi. Alla soort fassie. Yoshi, samopoti mensen. De no lobbing, want de waarheid is hard dat de wat cheer you. En aan een makkelijk sma. Aan een makkelijk sma. Als je me karwa leest, je naar de beleidadviseurs toch. Wat doe je naartoe? Ze doen dat ze met witte mensen goed zijn. Daarom nog kost wetman zomaar. Want wetman Jimoni. Maar egisma. Ja toch? O egisma. Blaka lek mina nga you. Net doe denk sansa dem doe ja zo. Met dat heb je netjes. Men heeft zoveel over kwestie conversie landbouwgronden gesproken. Dat moet dat trouwiki. Dat heb ik dat uitgebreid. EBS. Mensen. Ik zal leef EBS. Ik zal leef voor EBS. Kom maar terug. Ik zal me bij Teguno. Taki. Even jaren. Ook al lees je artikel 7. In een aansluitingsvoorwaarde of een voorwaarde of EBS. Even kijken. Is nou wat de parkeren zijn in Jim toe. En ik heb mensen die ook hadden onderzoeken hoor. Want man, een professor, een bepaalde professor, de mijn kader is er een professor, ja zo. Maar ze geen moer waard. Professor geen tantang aan o. Mensen om te lezen artikel 7. Even, waar heb ik het gezet? Het staat duidelijk. Artikel, algemene voorwaarden, ja. Algemene voorwaarden. Maar potentiële. Even kijken, papa. Ja, nou. Is je dan maar op de stroomprijs toch? En dan san is me bij baru alamala. No, onom Jim Letty. Want vanaf juni, mi taka unu. Mi begunu. 1200 manomo. Zijn formulier dat mi kachara lanti naar EBS voor het gerecht. Mopota artikel 7 June dadelijk van algemene vooraf EBS. Dat sa EBS taki de mij lee. En na regering en met de mij lee. Na isabi ya wa Hanuman da peto. Isabi karwa ma amai kare mana Hanuman ABS. En te wansalim sa a Hanuman e pure srefi. Want ala regera sa kong Hanuman detok. Hanuman e leitok. Want Hanuman prakseri voor ABS tak amai adviseer a regering. Maar president, ze hebben jullie allemaal door hoor. EBS neemt de stand of standen van de meetinrichting meerdere malen per jaar en zo regelmatig mogelijk daarover verdeeld op. Dus de EBS Rocco voor contact opname naar je osso. Dus de man, regering en potman EBS, en Leno. En uno de rustig. We klagen het op Facebook.
We klagen. Ja, zo. Mijn God, ik heb zoveel betaald. Mijn God, nou kusi, je hebt gelijk. Tere mami, niet kado. Iba letiara. Oi, oi. We kies hard en varig. Sa o cacao. O chocolade. O chocolade marshmallow. We brit sa metaki. Ha? Une brit sa metaki. Desan sam taki une bribi. Unom bribi ala sam mitu. Unom bribi. Era? Unom bribi. A regering disi emo taking tide. Dis na natuur setting tak VHP. Nog eens 28 of 30 of 34 zetels. Ube dedet idee. Ube klari. No. De man strafu af. Ano, yere de man ano wala malera. De man sorry. Tak unom stem NDP moro. Want NDP nyama kondre. So ube sabtu. Maar de man toch veel so me zetels. De man zo tak jere no. Dis no maere NDP. Dat no maere NDP. Dis no maere alasana NDP no. Dus de man no. De man gebruiken sandisi. Want de man broko NDP. They kan do dat sani. Maar de no sabi. Tak very. Wallo NDP stemt op het Suriname. Want ze waren ook zat van die chaprahas die bij VHP ook zitten nu, van de NDP. Zijn diezelfde chaprahas. En dan gebruiken ze Bajlala. En dan gebruiken ze Prenoop Bisesar. En dan gebruiken ze, hoe die andere man? Ik ga er weer maar kort op de. Maar in ieder geval, die mannen van Leidingen. Kom kaden zo. Zijn diezelfde. Die bij NDP waren. Dat is president. Tenen maar van naar jou. Lek van mij tegen daarvoor. Dat is mijn long waren in Brunswijk. Want die weet ook niet wat hij doet. De opvolgers. Wie Sranan? Dat we pina. Maar, mensen sabiëren. Mensen sabsen een niveau voor bepaalde leiders in een contreditie. Meneer Boudou, Sataki, if ina money, inom laini wagino, usap ete ko heremi baka? Welke volker kan me vertellen wat Boudou had gezegd? Dat ik dacht, unom go tanken moro na een Boudou station. Want ama beledig haar volk. Ama beledig Wisranan. En wat, Sameshi? Ronnie Brunswijk, vice-president, en go kot lenti. Wan pompstation, wan VP, en go kot lenti. Maar Ronnie Brunswijk, joh. Smana je adviseur, joh. Nou, zo loopt kot op een weekry je kot lenti. Op een station je kot wale. Je pot paal, je op. Sana niveau, jong. Bedrijf zona sociale zaak. Serieus zo. Beter was eventueel minister van sociale zaak. Want alle problemen toch deel op kayo. Jere no, Kevin Kasani. Make beter om vice-president. Ja toch? En jutro sociale zaak minister. Echt waar. Dat kan we kort lenti, jong. Machine, jong. Midden zoals mijn adviseren, jong, Ronnie, jong. Nou, alle respecteren. Maar nu gaan we kort wel lenti zijn, waar man zijn beledigen vallen. Dat je zijn dingen volk. Dat je kort wel,
Mama, na stripi. Ja toch? Dus Ronnie Brunswijk, denk je boen je doen. En de man zegt, kan je een arki, of kan jij arki bij mij sabi, kan het op een vals van mij sab toe. Maar je arki me toch, tap na de sandishon. No max ma te kik na tapu yo. Want is dat kik, wat aantal mai tek na tapu toch. Vind het jammer era. Dat na zo voed het volk op. Alsof er geen betere dingen te doen is. Huh? Maar op boesan, wat toekomst weg? Waka, go luko even minister voor openbare werken. Hij zit des mij naar buurtie. Go Flora, go luko de passie dape. Dat kan spreken je minister aan. Ben je VP of ben je geen VP? Tek je minister voor Ero, no wat DC. Zeg ons ook DC. Tek de RR, na de DR, de waka ala de passie. Dat je doet een boon job. Je gaat op een service station. Je hebt mijn nummer, bel me even wanneer. Dan moet pikkie samen pikkie. Zet ook mijn pikkie goed op. Dan je trouwens... Hé joh. Hier no. Bobbleman of Biggie Ban of I tell me no. Je pikkie me was aan pikkie dalen. Ina kodreja. Wama is siki one day no more. En hij is ernstig ziek hoor. Hij is 1 dag ziek. One day am I sick in a kodre. If you can tell me mane. Tak amata is siki one day no more. Am I siki 6 uur lang no more. Utegi is manama. If one volker kan pikken me, one man say siki one day no more. Dat tamara fe ama helder. Ama helder mensen. Hoe kan pikken me no? Hoe kan pikken me? I guess dat na show we gijay na konre no. Meneer Bouterse. Na alla respect yo. Je gi a bestuur voor NDP soso spa ede. En wat tegi zeide. Kan de vrede tegi you, kan de wat to tegi you. En you sabi meneer Bouterse tak mi abi contact na nga her top voor NDP met taka alamala. You sabi. Maar you sab tu tak you koppig. You want do sani, I guess tak anay krasi tak sani. If you siki one day, dami denk tami mo si baka tumum, je ko taki fa yo drag NDP over gide yong wang. Maar je ko tak san drape, pe je pot her bestuur voor you. Nanga den chaprahase ap ete, samus gwe ete in plaats i yagi dat gwe, en you bedank, dat je draag over gide jong wang, je collega drape. Inesitak, want trama fatra, wasabe da you, da mamino kara manera, want ama leg je uit ba, meneer Bouterse, nanga ala lespeki me aksio. Ote yo bedank, ote yo draag over. De jongeren willen overnemen en ze willen al die chaprahas wegjagen. En dan pot Jenny Simons herre. Uno want, des man want Jenny Simons toe. Des man het tegen uno. Maar mij jere toch, dat mij tegen me toch. En dan mij klagen hem toch.
Dan was je nog oru de man de chaprahas. Sa altijd maar ja, na camera ja, dat is goed ja, ja hoor, ja, ja, ja. Alles altijd bij de ja, want de vriend heeft tegen. En de man zei biggie back. Zij tegen me dat, ja mijn man, hoe actie bouters of me. Tak zei de meneer tegen bouters aan, want de man bij pikkie, maar pikkie no, biggie man of babbel man of feide. If je een relatie, no weer me edere. If je een achtergrond, no weer me edere. Want ik kan weer me blakke handschoen bakken. Ik taksan jata pasaren. Dus meneer Bouters, nanga ala sakafasi me actie. Me actie die de NDP'ers sa ano voorman. Wanneer gaat u bedanken meneer Bouters? Draag asa over. No hora sa ayoko gide jongwang. En wat tegi? En misha nieuw bestuur. En ano boom. Monyande wan voor wang. Want die chaprahas en die logos en die sapakaras. Die nog steeds bij jou zitten daar. Want er is dan fesjo alasan boom. De loopt zo te trouwen naar jou. Take up big up. Bedankt netjes. De Eris schreef naar een dati. De liep wat geschiedenis. Voor een biggie partij. Zij bezorgen voor allemaal kawang. En dan lukt je. Want dat loopt praat unu. En je weet waarover ik praat, Bouters. Dan ga je met actie. No de. Liba sangi de man. Chencha bestuur snel. Manopot je niet simos dan de wansa bekade niks aan mekari. Als mo kat ala ne baga. Want NDP'ers no wan shiding. En je mag sabi. If you pot de dawi Sranan. Me bigi bari. If you pot de dawi Sranan. De yo tegi mi. Ya toch? Furo ko na nga yuma ya. Waluku sa mi. Mo tegu san. Dus yo na nga ala sa kafasi. Isabi toch? Panabouter sa. Schrijf wat vergaderen uit. Hoor wat verkiezing. En nog gidem af NDP shing. Want je pot alle de NDP's aan nog voeren in probleem. Isitaka de mga chirunug ba to? Ja toch? Dus bedankt snel hoor. Meka sango snel. Want de mij popel. De mga change kom. Dawa luku sa wedu. Kan het tramang no wan tegi wan de slam you. Zijn alleen maar bellelekkers. Net zoals ze bij Santoki zijn. Die bellelekkers. Ja toch? Alleen maar adviseurs. Maar ze kunnen geen advies geven. Denogomang. Denogomang. Dus. Ayo. Kan je mij last meeten, no? Ay, Sranan. Vind het jammer hoor. Zo'n sweet kondre zo abi. Zo'n mama kondre peu alama kalifalik sweetie. Tak jong wang ne vind kans out of the box voor doesanji a sweetie Sranan disi. Me luku de adviseurs. Dat de eerlijk jongwang president. Isabi toch president. Mo karwan netide. Kom kara netide. Usap tak wa dama.
Tandini. En Tandini moest call live of sa call live, meer call live. Mukos taigi unu sami o tagja if ano true. Mi taigi Tandini tak santoki abi 3 agenda nanga 3 fesi. Mi tak misking mi yeye amandi si awan tro president omdat awan tang president awan Charles in een libile president. Maar het gaat niets betekenen if Tandini no vergiet hi meka kon life kon leg uit lekker leg uit meka ko te sam takija ano true mi tege morosani wa mi netak voor mi beurt mek Tandini kon leg uit leg van een leg uit disi dati pe ade meka kon leg uit want mi sapta kay lukumi na fake account. Kom een keertje uit, wat ik heb gezegd, niet op waarheid berust. Ik ga nog uit. En if me lee met ik mijn woorden terug. Want if je me lee, Tandini, you sami tegen one day, na weggedag a, over Santokito, contact me lee. Contact me lee. Mi ben voorspel wat los aan mensen. Ja, wat toesma sa sapta met tegen de. Mi tak wo ondersteunen maar dis maar wasa mo tegen no. Unom verwacht voeren. Want if de chaperhas sa da NDP goda pe baka. O klari. Ineshi fa alamare trom percaya luhur. Alleen maar bellen lekkers. Als percaya luhur daar morgen verlies, dan zijn ze bij HVB. Als ze bij HVB niet zijn, dan zijn ze bij KTPE. Alleen maar bellen lekkers. Zo bij de NPS, zo bij de VAP, zo bij de NDP. Na mi wisten aan ano lukkeren. Ano luk, mi heb alle den mangsa na bellen lekkers. Ino koeren. Me bigi tegen unu. Usabi tak mi yagi drink. Tenminste, mi tegen unu, mi na wan unu. Enough ko ondersteun wisranang. Ano luk. Want mi no wan bellen lekkers. Want teno man go no de economy. Mi tak mi ano de chitan nanga de sot montari. Sano man ko pai mi ete. You saka you. Mi no man ler pai man. De longo de so bellen lekkers. Montari bellen lekker. Chitan bellen lekker. Van Partij Lahore. Dan voelt de voorzitter zich zo trots. Die draagt ook niet over aan de jongeren. Die denkt ook niet na aan leeftijd met potwa jongwan. Je hele belangen uat de gado. Je hele belangen we vrede je at tafra. Da oteng you wan extra nangro. Oteng. Huh? Je hoeft op mij niet te stemmen, hoor, Thea. Stem op God. Stem op die bellenlikkers. Isabi? Als je mij bedoelt, tenminste, hoor. Dus... Mensen, wie is er aan? Hoe sap zou je doen? Blijf sharen. Buitenlandse volgers, goedenavond. Lobby naar het kijken. Montapu. Volgende week zondag ben ik weer. 4 uur. Blijf sharen en aladesma. U change u denki. If you no change u denki, nooit om aan change is er aan.
Nooit wat kon wang. Mogwe. Ja toch? Misschien ook gwe. Mine sape mi geisti ego. Telek a geisti de mo feti. En allemaal zei Cosmi. Chocolade Mars ga eten hoor. Ciao ciao. Lobby mensen, lobby.